أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ik had het over de slag van Hunain. Meer informatie hierover is als volgt. Zelfs met betrekking tot de slag van Hunain vinden we vermelding van legers die neerdaalden van Allah de Almachtige, dat geïnterpreteerd wordt als engelen. Met betrekking tot de slag van Hunain zegt Allah de Almachtige in de heilige Koran: Toen zond Allah zijn vrede neer over zijn boodschapper en over de gelovigen. En hij zond legerscharen neer die jullie niet gezien hebben. En hij strafte de ongelovigen. En dit is de beloning van de ongelovigen. Commentatoren en historici hebben verschillende meningen geuit over de engelen die tijdens deze strijd neerdaalden. Sommige mensen geloven dat de neerdaling van engelen slechts een middel was om de gelovigen blijde tijding te brengen en als geruststelling voor hen, omdat engelen niet fysiek deelnemen aan gevechten. Deze visie is echter in tegenspraak met enkele authentieke hadith. Uit authentieke ahadith blijkt daadwerkelijk fysiek deelnamen aan gevechten. Er zou hier echter enige twijfel kunnen ontstaan dat slechts één engel voldoende zou zijn geweest voor hun hulp. Waarom daalden er dan duizenden engelen neer? Met betrekking tot de hadith genoemd in Sahih Bukhari en Sahih Muslim, met betrekking tot de neerdaling van engelen tijdens de strijd, schrijft imam Ibn Kathir dat het neerzenden van engelen door Allah de Almachtige en het informeren van de moslims hierover diende als een manier om hen goed nieuws te brengen, aangezien Allah de Almachtige ook zijn steun aan de moslims had kunnen geven tegen de vijanden, zonder dat te hebben gedaan. Daarom heeft Allah de Almachtige verklaard dat de steun alleen van hem komt. Bovendien wordt in Surah Muhammad gezegd dat Allah, indien hij dat had gewild, zelf wraak zou hebben genomen op de ongelovigen. Maar hij beproeft ook de gelovigen. De beloofde Messias ﷺ heeft hierover ook geschreven. Hij zegt, het incident van de steun van engelen in de heilige Koran dient als een middel om de gelovigen gerust te stellen, en zodat ze niet bang zouden zijn op het moment van de strijd. Daarom heeft Allah de Almachtige in de heilige Koran de gelovigen beloofd en gaf hun het goede nieuws dat hij hen hulp zou verlenen met 5000 engelen. De reden dat hij een groot aantal noemde was zodat het een soort blijde boodschap voor hen zou zijn, hoewel zelfs één enkele engel de macht heeft om de aarde te vernietigen op bevel van zijn Heer. Daarom waren er zelfs geen 5000 of zelfs ook geen 5 engelen nodig. Maar Allah de Almachtige wenste zijn machtige hulp te tonen. En dus gebruikte hij zulke woorden die de grote aantallen uitdrukten, die hulp verlenen. En dat is precies wat er bedoeld werd. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu heeft ook een korte notitie geschreven in zijn Tafsir al-Saghir.
In de voetnoot van vers 127 van Surah Ali Imran schrijft hij: de vermelding van engelen is alleen om de reden dat het geven van blijde tijdingen in een droom of visioen de moed van een persoon vergroot. Anders was de ware betekenis alleen dat God de Almachtige zelf zou helpen, wat betekent dat dit ook een manifestatie was in de vorm van een visioen. Dan zegt hij op een plaats: onthoud goed, dat degene die bereid is de dood te omarmen, niemand kan hem doden. Alleen de gemeenschappen van profeten accepteren de dood in de ware zin van het woord. Is er dan iemand die hen kan doden? Zeker niet. De echte manier om het eeuwige leven te bereiken is dat de mens de dood moet aanvaarden ter wille van God de Almachtige. En wanneer een persoon met deze intentie opstaat, dan staan de engelen van de Almachtige God op om hem in leven te houden, alsof er een strijd begint. De mens streeft ernaar de dood te bereiken ter wille van God de Almachtige, maar de engelen doen hun best om hem in leven te houden. Wanneer de dienaar van God zegt: ik wil sterven omwille van God, dan zeggen alle engelen van God de Almachtige: we zullen niet toestaan dat hij sterft. En het zijn de engelen die uiteindelijk overwinnen. De dienaar verlangde te sterven, en om dit te doen brengt hij zichzelf zelfs in omstandigheden waarin de uitkomst de dood is. Toch sterft hij niet. Kijk maar naar het incident van Hunain, toen de vijand een aanval lanceerde en voorwaarts trok. Op dat moment waren er nog maar 12 mannen over bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De rest was verstrooid door de pijlen van de vijand. Op dat moment zei Hazrat Abbas: o profeet sallallahu alaihi wasallam, ga een beetje achteruit. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tikte met zijn hiel op zijn rijdier en ging voorwaarts, verklarende: ik ben de ware profeet van Allah. Hoe kan ik dan de rug toekeren? Dit was een uitspraak die ervoor zorgde dat een persoon elk besef van zijn eigen menselijke zelf vergat en zichzelf alleen voorstelde aan God de Almachtige. Een man die tegenover 4000 boogschutters stond, zei dat hij niet van zijn plaats wilde komen. Dit was geen mens die sprak, maar God. In die tijd zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: ik ben de zoon van Abdul Muttalib. Ik ben slechts een mens. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik wil sterven op de weg van God, daalden de engelen van God de Almachtige neer, en de nederlaag van Hunain werd omgezet in een overwinning, en hij keerde terug van het slagveld als een overwinnaar. Het detail van de nederlaag van de vijand en de vlucht van het slagveld is al uitgelegd. Dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Ansar aanriep, en toen ze terugkeerden en met grote ijver begonnen te vechten. Daarnaast bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en gooide een handvol kleine stenen met zijn handen naar de ongelovigen. Het resultaat was dat de Banu Hawazin die beweerden dat tot op de dag van vandaag Mohammed sallallahu alaihi wasallam nog nooit een echt krijgersvolk had ontmoet, en dat als hij ons zou confronteren, zouden we laten zien wat oorlog werkelijk is. En die inderdaad tot de machtigste stammen van Arabië behoorden. Dit was niet zomaar een bewering van hen, ze waren daadwerkelijk machtig. Toch werden ze al snel verslagen en sloegen op de vlucht. Ze wisten niet eens wat er met hun vrouwen, kinderen en vee zou gebeuren. Velen van hen werden door de moslims gedood, duizenden werden gevangen genomen, en een groot aantal van degenen die zich terugtrokken, vluchtten richting Autas. In deze strijd werden honderden Hawazin-stamleden gedood. Hazrat Abu Talha doodde 20 afgodendienaars. Op dezelfde manier werden tijdens de campagne van Autas 300 afgodendienaars gedood. Hoewel de Hawazin vluchtten, hielden degenen die vochten vanuit de stam Thaqif stand en vochten met grote dapperheid, waarbij 70 van hen omkwamen. Een laatste vaandeldrager was Uthman bin Abdullah. Toen hij gedood werd, vluchtten ook de Thaqif.
Toen het nieuws dat Uthman was gedood de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte, zei hij over deze vijand van de islam: mogen Allah hem ver van zijn genade houden, want hij koestert de vijandschap jegens de Quraysh. Maar voor degene die hem heeft gedood, Hazrat Abdullah bin Abi Umayya, bad hij om zijn genade. En Hazrat Abdullah zei: ik hoop dat de Almachtige God mij in deze staat het martelaarschap zal schenken. Zo stierf hij de marteldood tijdens het beleg van Taif. Volgens sommige overleveringen werd de laatste vlaggendrager, Uthman bin Abdullah, gedood door Hazrat Ali radiyallahu anhu, maar het eerdere verslag is authentieker. In deze strijd werden 4 metgezellen gemarteld. Hun namen zijn Amen bin Ubaid, de zoon van Hazrat Amen. Deze Amen is dezelfde vrouw die voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zorgde en hem als kind verzorgde. Suraqa bin Harith, een Ansari metgezel, wiens zoon Haritha bin Suraqa reeds de marteldood was gestorven in de slag van Badr. Yazid bin Zama was een van de eersten die de islam accepteerde en ook een hoge rang bekleedde onder de Quraysh, zelfs in de tijd van onwetendheid. De Quraysh raadpleegden hem bij belangrijke zaken. Hij was ook de neef van de moeder der gelovigen, Hazrat Salama. Op het slagveld stierf hij de marteldood omdat zijn paard bang werd. Hij viel en werd vertrapt. Volgens sommigen vond zijn martelaarschap plaats in de slag van Taif, waar later nog op teruggekomen zal worden. De 4e was Hazrat Abu Amir, waarover later in de expeditie van Autas verslag wordt gedaan. Hazrat Ais vertelt dat tijdens de slag van Hunain werd mijn voorhoofd door een pijl getroffen, waardoor er bloed over mijn gezicht en borst stroomde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam streek met zijn gezegende hand over mijn gezicht, borst en buik en veegde persoonlijk het bloed weg en het bloeden stopte onmiddellijk. Daarna bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor mij. Sommige vertellers voegen daaraan toe dat de sporen van de gezegende handen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nadien nog lang op zijn lichaam zichtbaar bleven. Hazrat Khalid bin Walid radiyallahu anhu, die de commandant was van een cavalerie-eenheid, raakte in de beginfase van de strijd ernstig gewond. Zoals eerder vermeld, viel hij toen het leger uiteenviel. Een verteller vertelt dat nadat de ongelovigen verslagen waren en de moslims begonnen terug te keren naar hun respectievelijke kampen, zag hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tussen de mensen wandelen en vragen: wie brengt mij naar Khalid bin Walid? Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem bereikte, lag Hazrat Khalid achterover in zijn zadel. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zat naast hem, onderzocht zijn wonden en brak zijn gezegende speeksel aan, waardoor Hazrat Khalid op wonderbaarlijke wijze werd genezen. Naast hem raakten Hazrat Abdullah bin Abi Aufa, Hazrat Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar, Hazrat Osman en Hazrat Ali ook gewond tijdens het gevecht. De mensen van Mekka en Medina kregen het goede nieuws van de overwinning van Hunain. In het begin, toen sommige moslims vluchtten van het slagveld van Hunain, gingen een paar van hen terug naar Mekka en verspreidden het nieuws dat de moslims verslagen waren en dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam gedood was. God verhoede. Toen de huichelaars die in Mekka woonden dit hoorden en degenen die kwaad in hun hart koesterden, werden ze overgelukkig en begonnen te zeggen dat de Arabieren nu zouden terugkeren naar de godsdienst van hun voorouders. Op dit moment toonde de emir van Mekka, Atta bin Asib, opmerkelijke moed en dapperheid. Hij richtte zich tot de mensen van Mekka en verklaarde: als Mohammed sallallahu alaihi wasallam is gedood, dan zal de godsdienst van Allah inderdaad stand houden. Degene die Mohammed sallallahu alaihi wasallam aanbidt, namelijk Allah de Almachtige, hij is eeuwig en zal nooit sterven.
Niet lang daarna bereikte het goede nieuws van Hunain, Mekka, dat de moslims de overwinning hadden behaald en de stam van Hawazin een verpletterende nederlaag leed en van het slagveld vluchtte. Op dezelfde manier had het nieuws van de nederlaag aanvankelijk ook Medina bereikt, omdat iemand het nieuws daar al naartoe had gestuurd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Nahiq bin Aus radiyallahu anhu om het goede nieuws van de overwinning over te brengen. Hij vertelt: ik vertrok in de vroege avond en onderweg hoorde ik mensen praten, zeggende dat het leger van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een nederlaag had geleden zoals nooit tevoren, en dat de troepen van Malik bin Auf de overhand hadden over het leger van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ik zei: dit is allemaal onwaar. Integendeel, Allah heeft zijn profeet de overwinning geschonken en de vrouwen en kinderen van de vijand zijn gevangen genomen. Hij vervolgt met de overlevering: ik bleef dit nieuws brengen en bereikte Medina in 3 dagen, hoewel ik nog nooit zo snel had gereden en voortdurend met grote snelheid reed. Toen ik Medina bereikte, kondigde ik aan dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door de genade van Allah veilig was en dat de moslims een geweldige overwinning hadden behaald. Toen ik het slagveld verliet, hadden de moslims de oorlogsbuit al verzameld en sommigen waren ze nog steeds aan het verzamelen. Toen ging hij naar de huizen van de gezegende vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en bracht hun het goede nieuws over de veiligheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over. Iedereen bedankte Allah en was verheugd. Wat Malik bin Auf betreft, de commandant van de Hawazin, die ternauwernood levend van het slagveld was ontsnapt, hij en zijn kameraden verzamelden zich in een vallei. Hij zei tegen hen: blijf hier staan totdat de zwakkeren en de broeders je hebben ingehaald. Maar toen Hazrat Zubair bin al-Awam hen zag, viel hij hen aan. Malik vluchtte echter vandaar en zocht zijn toevlucht in het fort Thaqif. Details van het incident waarbij Muhallim ibn Jassama een man doodde en de kwestie van zijn bloedgeld worden als volgt beschreven. Een tijd voor het verslag van de verovering van Mekka, in de preek die er direct aan vooraf ging, werd er melding gemaakt van de expeditie naar Izm en er werd verklaard dat een metgezel, Muhallim bin Jassama, een man had gedood die, toen hij voorbij liep, had gezegd: Assalamu alaikum. Maar toch door hem werd gedood. Aanvullende details over dit incident zijn als volgt. Na de slag van Hunain, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich voorbereidde om de expeditie naar Taif te beginnen, ging hij een dag na het zohorgebed onder een boom zitten. Uyana ibn Hisn stond op en eiste het bloedgeld van de gesneuvelde Amir ibn Azbat Ajay. Tegelijkertijd stond Akra ibn Habis op. Hij wilde Muhallim ibn Jassama verdedigen. De twee begonnen te ruzien voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Uyana zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, bij God, ik zal hem, dat wil zeggen de moordenaar, niet sparen. Ik zal zijn vrouwen met hetzelfde leed belasten als onze vrouwen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen hem: accepteer het bloedgeld. Neem nu 50 kamelen mee en 50 kamelen als je Medina bereikt. Maar Uyana weigerde het bloedgeld aan te nemen. Hoe dan ook, na enige discussie accepteerden deze mensen het bloedgeld uiteindelijk. De doder, Muallim, stond aan de kant. Hij was voorbereid op vergelding, want hij dacht dat zijn dood nu nabij was. Nadat de kwestie van het bloedgeld was geregeld, stond Muallim op en ging naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zitten. Er stroomden tranen uit zijn ogen. Hij gaf toe: ik betuig mijn berouw aan Allah voor wat u heeft bereikt. Bid ook alstublieft voor mijn vergeving. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: wat is je naam? Hij antwoordde: Muhallim bin Jassama. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: heb je hem gedood op het begin van zijn vredesgroet? Dat wil zeggen, heb je hem alsnog gedood, ook al had hij je al begroet met assalamu alaikum? Toen verhief de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn stem en zei: o Allah, vergeef Muhallim niet. Iedereen heeft deze zin gehoord. Muhallim zei opnieuw: o boodschapper van Allah, ik zoek vergiffenis. Vraag ook vergiffenis voor mij. Maar opnieuw verhief de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn stem
zodat de mensen hem konden horen en zei, O Allah, vergeef Muallim bin Jassama niet. Hij herhaalde zijn verzoek voor de derde keer en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei hetzelfde nogmaals voor de derde keer. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, sta op en ga weg van mij. Hij stond dus op en ging weg terwijl hij zijn tranen met zijn mantel afveegde. Er is ook een overlevering van Ibn Ishaq die stelt dat de mensen van de stam van Muallim vertelden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam later voor zijn vergiffenis bad. De details van de expeditie van Autas zijn als volgt. Na een verpletterende nederlaag op het veld van Hunain vluchtte het leger van Banu Hawazin in welke richting ze ook keken. Een deel daarvan, waarbij ook hun commandant Malik bin Auf aanwezig was, vluchtte richting Taif en zochten hun toevlucht in het fort van Taif. Een ander deel van het leger verzamelde zich in de vallei van Autas. En een ander vluchtte in de richting van Nakhla, ofwel Noghala. Autas is de naam van een vallei dicht van Hunain, omdat de Banu Hawazin hadden aangevallen terwijl ze hun vrouwen, kinderen en al hun vee meebrachten. Zijn ze zelf gevlucht, maar dit alles werd nu achtergelaten en viel als oorlogsbuit in handen van de moslims. In de geschiedenis van de islam tot dan toe was dit de grootste hoeveelheid oorlogsbuit die de moslims ooit hadden behaald. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde alle gevangenen en de oorlogsbuit onder toezicht van Hazrat Mas'ud bin Amr Ghafari naar Jirana, terwijl hij zelf met het hele leger naar Taif vertrok. Tegelijkertijd, onder het bevel van Hazrat Abu Amir Ashri, wiens naam Ubaid bin Sulaim was, werd een ander contingent naar Autas gestuurd. Tot het leger behoorden ook Abu Musa Ashri en Salma bin Aqwa. Hazrat Abu Amir daagde de vijand uit tot een duel. Onder de vijanden waren 10 broers, die bekend stonden om hun ongeëvenaarde vechtkunsten. Deze 10 broers waren de eersten die naar voren traden voor een duel. De eerste broer stapte naar voren. Abu Amir nodigde hem aanvankelijk uit tot de islam, maar hij gaf er de voorkeur aan om te vechten. Abu Amir zei, O Allah, getuig tegen hem. Terwijl hij dit zei, gaf hij de man zo'n klap met zijn zwaard dat hij op de grond viel en in tweeën brak. Toen kwam de tweede broer. Abu Amir nodigde hem opnieuw uit tot de islam. En toen hij weigerde, vochten ze, en ook hij werd gedood. Op deze manier werden 9 broers 1 voor 1 gedood. Toen de 10e broer kwam, en Abu Amir, zoals het zijn gewoonte was, op het punt stond hem te slaan nadat hij, O Allah, getuig tegen hem, had gezegd, riep de man plotseling, O Allah, getuig niet tegen mij. Hij wekte de indruk dat hij de islam accepteerde. Toen Abu Amir dit hoorde, liet hij zijn zwaard zakken en liet hem gaan. Maar de man keerde zich om en viel Abu Amir aan. Hij bedroog hem. Volgens sommige overleveringen martelde hij Abu Amir. Maar volgens andere overleveringen is dit niet correct, omdat degene die Abu Amir de marteldood heeft gebracht, onmiddellijk werd gedood door Hazrat Abu Musa Ashri. De betrouwbaardere overlevering is dat deze 10e broer zich later tot de islam bekeerde en een zeer goede moslim bleek te zijn. Elke keer dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem daarna zag, zei hij, dit is degene die aan het zwaard van Abu Amir ontsnapte. Hoe dan ook, Hazrat Abu Amir bleef met grote moed vechten. En ieder die voor zijn zwaard kwam, werd getroffen. Uiteindelijk vuurden de 2 zonen van Harith Jashmi, Ala en Ofa, pijlen op hem af. 1 pijl trof zijn borst en een andere doorboorde zijn knie. Volgens sommige overleveringen was degene die de pijl afschoot Salma, zoon van Durad bin Simma. Hazrat Abu Musa Ashri vertelt, ik vroeg Abu Amir, wie heeft u met een pijl getroffen? Hij wees naar een man en ik zette de achtervolging in. De man vluchtte, maar toen ik hem uitdaagde, bleef hij staan. En we vochten met zwaarden totdat ik hem doodde. Toen ik terugkeerde naar Abu Amir, zei ik, Allah heeft uw moordenaar naar de hel verwezen. Toen zei Abu Amir tegen mij, trek de pijl uit mij. De pijl zat nog steeds in zijn lichaam. Hij zei, toen ik de pijl eruit trok, gutste er water uit de wond, waaruit bleek dat het diep was en dat er geen hoop op overleving was.
Hazrat Abu Musa Ash'ari zegt, Abu Amir zei tegen mij, breng mijn vredesgroet over aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vraag hem om voor mijn vergeving te bidden. Geef hem ook mijn paard en mijn wapens. Tegelijkertijd benoemde hij mij tot zijn opvolger en vertrouwde mij de vlag toe. Kort daarna overleed hij. Abu Musa Ash'ari vocht tegen die mensen, totdat de vijand verslagen was en op de vlucht sloeg, waarbij een aantal van zijn mannen gedood werden. Van die strijd bracht Abu Musa oorlogsbuit en gevangenen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abu Musa Ash'ari vertelt, toen ik bij de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam kwam, lag hij op een bed van touwen, zonder dat er iets op was uitgespreid. Volgens Bukhari en enkele andere overleveringen was er een dunne bedekking uitgespreid, maar de touwsporen waren nog steeds zichtbaar. De tekens van de touwen werden afgedrukt op het gezegende lichaam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ik presenteerde hem vervolgens de details van de slag van Otaas en informeerde hem over het martelaarschap van Abu Amir en bracht ook zijn verzoek om gebeden over. Hierop vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om water, verrichtte de wassing en hief toen beide handen op in gebed zeggende: O Allah, vergeef Ubaid Abu Amir. O Allah, geef hem een verheven positie onder uw schepping op de dag des oordeels. Abu Musa Ash'ari vervolgt, ik verzocht toen, O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, bid ook om vergeving voor mij. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad. O Allah, vergeef de zonden van Abdullah bin Qais. Dit was de naam van Abu Musa Ash'ari. En geef hem een eervolle positie op de dag des oordeels. Hierna volgt de expeditie van Tufail bin Amr ad-Dawsi, die naar Zulkufain werd gestuurd. Dit vond plaats in Shawwal 8 Hijri. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van Hunain naar Taif vertrok, stuurde hij Tufail ad-Dawsi om het idool Zulkufain te slopen. Hazrat Tufail behoorde tot de Daws-stam en stond onder zijn volk bekend als een dichter van hoge rang, maar ook als een wijs man. Hij had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontmoet tijdens de Mekkaanse periode en had zich toen tot de islam bekeerd. Er wordt gezegd dat na de slag van Hunain hij zelf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verzocht om toestemming om het afgodsbeeld Zulkufain te vernietigen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde hem tot commandant van deze expeditie en gaf hem de volgende instructies. Verspreid de vredesgroet wijd en zijd. Geef de mensen te eten, laat ze niet verhongeren. Toon bescheidenheid voor Allah de Almachtige, zoals een waardig man bescheiden is voor zijn huisgenoten. Wanneer je een fout of zonde begaat, verricht onmiddellijk een goede daad, want goede daden wissen de zonden uit. Dit was de instructie die hij van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kreeg. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf verder instructies. Neem de mensen van je stam mee en wanneer deze taak voltooid is, keer dan terug naar Taif. Hazrat Tufail nam daarom 400 mannen van zijn stam mee. Ze staken het houten afgodsbeeld in brand en vernietigden het tot as. En bij die gelegenheid reciteerde hij de volgende verzen. O Zulkufain, luister, ik behoor niet tot uw aanbidders. Jij bent pas net geschapen, terwijl onze geboorte aan de jouwe voorafging. Zie, ik heb uw hele wezen van binnen en van buiten gevuld met vuurvlammen. Nadat hij deze missie succesvol had volbracht, keerde hij terug naar Taif. Op dat moment verbleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam al 4 dagen in Taif. Hazrat Tufail keerde niet alleen terug met zijn 400 dappere soldaten, maar bracht ook wat toen als geavanceerde militaire wapens werd beschouwd met zich mee, namelijk de minjaniek en de dababa. De minjaniek was een apparaat dat grote stenen wegslingerde, net als een katapult,
En de Dababa was een stevig houten, overdekte bouwwerk, qua concept vergelijkbaar met moderne gepantserde voertuigen, waarin mannen onder dekking oprukten en de muren van een fort bereikten, en breuken creëerden terwijl ze toch beschermd bleven tegen de vijand. Deze wapens werden voor het eerst gebruikt in de slag van Taif. De slag van Taif vond plaats in Shawwal 8 Hijri. Taif ligt ten oosten van Mekka. Historische details ervan zijn dat Taif een beroemde stad is die ongeveer 90 kilometer ten oosten van Mekka ligt. Taif lag op een zeer veilige locatie en stond bekend als Taif omdat er aan alle 4 zijden een grens was ter bescherming. De stam Thaqif woonde hier en was erg dapper. Ze waren in heel Arabië bekend. En op deze manier werden zij als gelijkwaardig aan de Quraysh beschouwd. Urwa bin Mas'ud was de leider en was getrouwd met de dochter van Abu Sufyan. De ongelovigen van Mekka zeiden altijd dat als de Koran geopenbaard zou worden, waarom werd het niet geopenbaard aan een van de leiders van Mekka of Taif? De mensen van Taif waren goed bekend met de kunst van de oorlog. Ze zeiden vroeger dat de Koran aan een van de stamhoofden had moeten worden geopenbaard, die op een van deze 2 plaatsen woonde, in plaats van dat het aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd geopenbaard. Niettemin was hier een veilige vesting en de mensen hadden gezorgd voor patrouilles het hele jaar door. De mensen van de stad hadden voor een heel jaar proviand verzameld, katapulten geplaatst rond het fort en op verschillende plaatsen bekwame boogschutters ingezet. In werkelijkheid was deze slag de voortzetting van de slag van Hunain, omdat de meerderheid van de verslagen stammen van Hawazin en Thaqif samen met hun leider Malik bin Auf Nasri naar Taif waren gevlucht en hun toevlucht hadden gezocht in het fort van deze stad. Nadat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de zaak van Hunain had afgerond, stuurde hij alle oorlogsbuit samen met meer dan 6000 gevangenen, inclusief mannen en vrouwen, naar een vallei nabij Mekka genaamd Jirana, terwijl hij zelf naar Taif vertrok. Jirana ligt op de route tussen Mekka en Taif en is de naam van een bron die zich op een afstand van ongeveer 17 mijl van Mekka bevindt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Budail bin Warqa, of volgens een andere overlevering, Hazrat Mas'ud bin Amr Ghifari, om toezicht te houden op deze buit. Daarna stuurde hij een voorhoede van 1000 man, onder het bevel van Hazrat Khalid bin Walid. Toen ze daar aankwamen, probeerden ze te onderhandelen met de mensen van het fort. Dat wil zeggen, met de inwoners van Taif, maar ze waren het er niet eens mee. Nadat hij Hazrat Khalid bin Walid had gestuurd, ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf op weg naar Taif. Gidsen die de routes goed kenden, liepen voor het leger uit. Onderweg passeerden ze het fort van Malik bin Auf, de bevelhebber van de vijand van Hunain. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: woont hier iemand? Hem werd verteld dat het verlaten was, en dus liet hij het afbreken. Ze vervolgden hun tocht totdat ze Taif bereikten, waar het leger zijn kamp opsloeg nabij het fort en het belegerde. De mensen van Taif hadden zich al lang op deze ontmoeting voorbereid. Ze hadden hun fort gerepareerd en versterkt. Ze verzamelden voldoende proviand en graan voor een heel jaar. Nadat ze een onverwachte nederlaag hadden geleden van Hunain, vluchtten allen die daartoe in staat waren en zochten hun toevlucht in dit fort en verzegelden de poorten. Aanvankelijk kampeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op een open plek, vlak bij het fort. Het moslimleger had zich echter nog niet volledig in het kamp gevestigd, toen de boogschutters vanuit het fort een zware aanval lanceerden, waarbij veel moslims gewond raakten. Hierop gaf Hazrat Hubab bin Mundir zijn mening aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, deze plek is niet geschikt voor ons kamp. De mensen van Taif zijn bekwame boogschutters en hun pijlen reiken ver. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hem de opdracht een geschiktere locatie te kiezen. Vervolgens verhuisde het hele leger naar een andere locatie. Tijdens het beleg bleven beide partijen pijlen en stenen afvuren. Om deze situatie tegen te gaan, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht om de katapult te brengen, en grote stenen werden op de mensen van Taif gegooid. De katapult is al genoemd. Dat Hazrat Tufail Dossi het mee terug had genomen bij zijn terugkeer van de expeditie van Dhul Qufain.
Op een dag, als gevolg van deze stenen die werden gelanceerd, werd er een gat gemaakt in een van de muren van het fort. Als gevolg daarvan trok een groep moslims richting de muur door middel van een dababa, een gepantserde structuur, zoals een grote doos, die de mensen die zich erin bevonden beschermde, zodat ze naar binnen konden. Maar naarmate ze verder gingen, begonnen de bewoners van het fort brandende stukken metaal naar hen te gooien. Door het veelvuldig gebruik van leer in de baba vloog het in vlam, waardoor de moslimsoldaten die eronder schuilden naar buiten moesten komen. Zodra ze tevoorschijn kwamen, begonnen de mensen van Taif pijlen op hen af te vuren, wat resulteerde in de marteldood van velen onder hen. Op een gegeven moment tijdens de belegering gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de instructie om de wijnranken van de mensen van Taif af te snijden. Het lijkt erop dat dit de laatste maatregel was die werd genomen. Waarschijnlijk als waarschuwing of om hen angst aan te jagen. De instructie werd later immers ingetrokken. Aanvankelijk reageerden de bewoners van het fort arrogant en zeiden: als je onze boomgaarden wilt verbranden, ga je gang, maar je kunt onze grond en ons water niet afnemen. Ze waren erg trots op de vruchtbaarheid van hun land en waren van plan de boomgaarden opnieuw aan te planten, zonder enig teken van angst of onderwerping. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam echter inderdaad een proces begon, waarbij een aantal boomgaarden werden vernietigd, als reactie op hun arrogante houding. Een leider van Taif, Sufyan bin Abdullah, kwam naar voren en verzocht de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeggende: waarom verwoest u onze boomgaarden? Als u de overwinning over ons krijgt, dan zal dit alles van u zijn. Maar als dat niet zo is, doe het dan alsjeblieft niet, omwille van God en uit verwantschap. Hij verzocht de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om met mededogen te handelen in naam van God en met inachtneming van de familiebanden. De Quraysh van Mekka hadden inderdaad veel verwantschapbanden met de mensen van Taif. En zelfs als dit niet het geval was geweest, was het nobele karakter en voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo, dat hij nooit neigde tot hardvochtigheid. Daarom, als reactie op Sufyans oproep, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht de boomgaarden te sparen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen bleven meer dan een halve maand en mogelijk langer betrokken bij het beleg van Taif. De mensen van Taif waren echter zo overweldigd door de angst en ontzag van hun eerdere nederlaag van Hunain, dat ze binnen het fort opgesloten bleven en weigerden eruit te komen. Geen enkele soldaat van hen kwam opdagen om openlijk te vechten. Op een keer kwam Hazrat Khalid bin Walid naar het slagveld en daagde de soldaten van de stam Thaqif uit tot een tweegevecht. Ondanks herhaaldelijke oproepen is niemand naar voren gekomen. Uiteindelijk riep de leider van Thaqif, Abd Jalil, vanuit het fort: niemand van ons zal het tegen je opnemen. We zijn veilig binnen ons fort en we hebben voldoende voedsel en proviand voor een heel jaar. We hebben niets te vrezen en hebben niets nodig. Bij een andere gelegenheid wilde Hazrat Yazid bin Zama met de mensen van het fort spreken. Hij zei: als je mij veiligheid verleent, wil ik je iets meedelen. Geef mij uw woord dat je mij geen kwaad zult doen, want ik kom alleen als afgezant. Ze stemden toe en boden hem bescherming. Maar toen hij het fort naderde, schonden ze hun belofte en begonnen pijlen op hem af te vuren, wat uiteindelijk tot zijn martelaarschap leidde. Hij werd de eerste martelaar van deze campagne. Hij was de neef van Hazrat Salma, de edele vrouw van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Degene die hem de marteldood liet sterven was Huzail bin Abi Salt. Nadat hij deze daad had gepleegd, kwam hij arrogant uit het fort, in de veronderstelling dat de moslims nu gedemoraliseerd en bang zouden zijn. Maar zodra hij de poort voorbij stapte, Yaqub bin Zama, de broer van de gemartelde Hazrat Yazid, die bij de poort van het fort op de loer lag, greep hem vast. Hij bracht hem voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, dit is de moordenaar van mijn broer. Vervolgens werd Huzail geëxecuteerd. Er zijn verdere details met betrekking tot dit en zullen in de toekomst verder worden genoemd, inshallah. Na het vrijdaggebed zal ik ook 2 begrafenisgebeden in afwezigheid leiden. De eerste is van Dr. Sayyid
Shahab Ahmed Sahib, die in Canada woonde, maar oorspronkelijk uit India kwam. Hij overleed onlangs op 96-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De overledene was een Musi. Hij heeft 1 zoon en 3 dochters die allemaal kinderen hebben. Hij was de kleinzoon van Hazrat Sayyid Iradat Hussain Sahib radiyallahu anhu van de provincie Bihar en metgezel van de beloofde Messias alayhi salatu wassalam. Hij behaalde zijn MSc-diploma in psychologie aan de Aligarh Muslim University. Vervolgens behaalde hij zijn masterdiploma aan de Bihar Universiteit Muzaffarpur. Daarna behaalde hij zijn doctoraat in psychologie van de Universiteit van Schotland in Glasgow. In 1968 ging hij naar Canada op instructie van Hazrat Khalifatul Masih III, rahimahullah ta'ala, waar hij hoogleraar klinische psychologie was aan een universiteit. Hij werkte 9 jaar als klinisch psycholoog. Op verschillende tijdstippen kreeg hij de kans om de gemeenschappen in India en Canada te dienen. Hij was de lokale voorzitter van Saskatoon Jamaat voor een lange periode. Daarvoor was hij ook actief als secretaris van Tabligh. In Edmonton diende hij op de afdeling Ishaat, Tarbiyat en Talim. Hij was een succesvol prediker en kreeg de kans om meerdere mensen te helpen bij het aanvaarden van Ahmadiyyat. De geschiedenis van de Ahmadiyya-gemeenschap in Canada wordt in het Engels geschreven en hij had ook de mogelijkheid om een rol te spelen bij de herziening ervan. Hij had de mogelijkheid van het organiseren van verschillende interreligieuze conferenties in Saskatoon, Canada, wat hielp om de boodschap van de gemeenschap over te brengen aan de intellectuelen aldaar. Hij had ook de mogelijkheid van het geven van presentaties over islam en Ahmadiyyat bij verschillende instellingen. Hij zorgde er ook voor dat Jamaat-boeken in verschillende bibliotheken beschikbaar waren. Hij was een geleerd persoon. Hij had verschillende Engelse en Urdu-artikelen ter ondersteuning van islam Ahmadiyyat gepubliceerd in verschillende Jamaat-kranten en tijdschriften, en ook andere kranten. Een van zijn belangrijkste prestaties was het vastleggen van de geschiedenis van Ahmadiyyat in Bihar. 2 van zijn boeken zijn gepubliceerd. Metgezellen van de beloofde Messias ﷺ uit Bihar en martelaren van Ahmadiyyat en enkele vroege toegewijden uit Bihar. Het zijn hele goede boeken. Hij bleef in voortdurend contact met Ahmadis uit de provincie Bihar en verzamelde hun geschiedenis. Een derde boek van hem, Ahmadiyyat in the Province of Bihar, dat in Engels is inmiddels voltooid. Hij was een deugdzame en rechtvaardige oudere en een voorbeeldige Ahmadi. Hij beschouwde het als zijn voornaamste verantwoordelijkheid om zich altijd aan de islamitische geboden te houden. Hij had een diepe liefde en toewijding voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, en Khilafat. Zijn zoon Sayyid Mubarak zegt dat het doel van zijn hele leven het genoegen van Allah de Almachtige te verkrijgen was. Daarom was hij zeer regelmatig in het verrichten van de 5 dagelijkse gebeden en had een bijzondere ijver voor aanbidding. Hij had ook een passie voor lezen, schrijven en lezen. Zelfs in het laatste deel van zijn leven kocht hij nieuwe boeken. En ondanks zijn hoge leeftijd ging hij nog regelmatig naar het vrijdaggebed. Slechts een week voor zijn overlijden bezocht hij de Jalsa van West-Canada. Hij was gepassioneerd over Tabligh en hij ging naar mensen in allerlei gebieden om daar te preken. Hij zocht in alle zaken leiding bij de kalif van de tijd. Ik ontving veel brieven van hem. Hij stuurde mij ook de boeken die hij had geschreven. Hij was altijd degene die vooraan stond bij het aanbieden van financiële bijdragen. Tijdens de laatste 4 jaar van zijn leven doneerde hij een 5e van zijn inkomen aan wasiyat. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken. De tweede vermelding is van Mubarak Kokar Sahib uit Lahore, zoon van Inshallah Kokar Sahib. Ook hij is onlangs overleden op 81-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De overledene was ook een Musi. Hij was de jongste broer van Afzal Kokar Sahib Shahid van Gujranwala en de oom van Ashraf Kokar Sahib Shahid. Hij had 2 martelaren in zijn familie. Hij had een speciale band met Hazrat Khalifatul Masih IV, rahimahullah ta'ala. Het was Hazrat Khalifatul Masih IV die zijn huwelijk regelde.
Ze hadden een zeer hechte relatie, zelfs voordat hij kalif werd. Het was op aanmoediging van Hazrat Khalifatul Masih IV dat hij zijn bedrijf in Karachi begon en het bleek zeer succesvol te zijn. Hoewel hem geen specifiek Jamaat-ambt werd gegeven, was hij altijd bereid om de Jamaat te dienen wanneer hij werd opgeroepen. En hij zou zich onmiddellijk beschikbaar stellen. Hij had een grote liefde voor de Jamaat in Khilafat. Hij was erg sociaal, aardig en had begrip voor de problemen van anderen en zou ernaar streven hun moeilijkheden op te lossen. Hij zou een voortrekkersrol spelen bij de inspanningen voor het algemeen welzijn. En hij initieerde ook een academische studiebeurs vernoemd naar zijn overleden moeder. Hij laat zijn vrouw, een dochter en 2 zonen achter. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر